Zo graag. Deze video is gewoon voor deze tijd. Ik heb gezien dat iemand mijn foto zit om te zeggen dat ik was de eerste dat het zegt dat de virus kwam. Maar ja, ik had het best wel gezegd in, it was a prediction, een voorspelling in 2008. Ik weet niet als ik deed het voor Nederlands, maar ik had het best wel gedaan voor de Engelse kanalen. En dat was gedaan in 2009. Ik was van op de hoogte over dit. Er is heel veel informatie dat ik had gegeven during dat tijd en dat gesprek. En dames en heren, er is niks bang te zijn. Je hoeft niet bang te zijn, oké? Er is zoveel voorbeeld dat ik kan jullie geven, maar er is zoveel informatie dat komt uit dat ik ben bezig met iets en ik krijg de laatste dat ik denk, oké, dit is gewoon onzin nou. Dit maakt mensen bang. Er is niks om bang te zijn. In iedere tijd, iedere century, iedere decade, whoever you noem it, iedere 100 jaar, daar is een virus, oké? En het probleem met deze virus is dat het was niet op tijd. De World Gezond Health Organization had het niet gekregen op tijd. En voor een vaccinatie of een bescherming injectie te krijgen, het duurt 18 maanden. Oké? Het duurt 18 maanden. Nou, het probleem begint van al in december in China. En alle de mensen dat is naar China gereisd voor de New Year's en dat is het. En daarom is de verspreiding. En dat is waarom ik zeg tegen iedereen is dat ga even terug en kijken aan het, weet je, de gele flu dat is gebeurd. En de mensen rijden niet zo vaak. Nou, daar is vliegtuig in de tijd. Het was gewoon boot. En daarom is de virus zo snel verspreiden. Oké. Nou, wat zit te gebeuren nou in Nederland? Dat alles is dik. Het is voor het best. Voor het mensenheid. Voor de bevolking. Oké. En ik zal jullie adviseren om de bericht van de premier even te gaan opzoeken en even goed luisteren. Ik ben, ik vond het was een goed gesprek. I have een zeer positief, goed gesprek. Ik heb zijn lichaam gelezen. I have geen fear. I wil gewoon dat de bevolking wordt beschermd. Oké? Dames en heren, daar zijn andere dingen dat mensen zijn niet van op de hoogte, maar mensen in de Maak weet meer dan wij. En de problemen waarom jullie de informatie niet krijgen, is dat sommige mensen zijn niet klaar voor informatie. En wat gebeurt nou? Het is best wel. Je moet wakker worden, dames en heren. Oké? Wakker worden vanwege doordat de jaar 2020 ga even laatste naar mijn blik voor 2020. Het is de energie van de divine moeder en vader. Nou, de manier dat dingen gebeuren op deze aarde, daar komt nou dat verandering moet plaatsgenomen. However, wanneer deze virus is bestaan, het is een wakker worden voor iedereen. En de wakker worden is dat het is een virus dat attackt de immuunsysteem. Dus als je immuunsysteem is sterk genoeg, heb je geen problemen. Dus dat is één fear dat je moet achter jou zetten. Één bangheid dat je moet achter jou zetten.
Want het is gewoon gezond, mensen, kinderen en dat soort van dingen. En daar heb je geen effect aan. Oude mensen, sommige mensen, een Nederlandse, kan hier overkomen omdat wij heet gezond. Dus het wordt niet zo een heel grote verspreiding van doden. Vanwege doordat meestal van ons eet gezond. Het probleem lag met onder invloed van mensen dat binnenkomen. En het hebben ook dat sommige mensen kan de virus in zijn lichaam hebben en verspreiden het, maar het affect ze niet, omdat dat is een virus. En dit leer je en nog dingen, is dat iedereen is niet hetzelfde, oké? Allemaal van ons zijn genetiek opbouw in een verschillende manier, oké? En het probleem lag dat sommige mensen kan de virus gekweekt in zijn lichaam, maar ik affect ze niet, maar ik affect iemand anders als zij is in de omgeving van de mens. Daar is heel veel bangheid en fear over deze virus en dat soort van dingen. En ik adviseer mensen om deze achter te laten. Vanwege doordat het heeft niks mee te maken dat er binnenkort is daar geen geld en de internet doet het niet. Het is onzin, dames en heren. Geloof me, het is gewoon onzin. Is een manier van fear. Oké, is een meer van bangheid te creëren voor mens. Oké, het is niks zo. Het is gewoon dat de virus, het is vatbaar met andere mensen. Het is airborne. We noemen het airborne. Dat het creëert door de lucht. Oké, dus als ik en jou ben in deze kamer, misschien jij heeft de virus, ik niet. Ik ken het van jou omdat we praten, we breathen in de lucht en daarom vlucht zijn afgeschaft vanwege door wat gebeurt. Maar het is ook wakker worden voor heel veel van mensen dat hebben dus nood gezien dat de wereld en de land is onder quarantine. Is dat dit is voor Nederland niet vreemd, omdat dit gebeurt in World War 1 en 2. Dus we gaan daar terugkomen. Dames en heren. Vind vrede in je life. Oké, vind vrede in jezelf. Vanwege doordat we weten niet hoe lang dit duurt. Oké. En we moeten leren om samen met elkaar in de maatschappij dus even samen te gaan verwerken. En hoe doen we dat? Is dat we gaan niet bekijken om de uiterlijk van een mens, maar je gaat even denken om de ziel van de mens. En je gaat de mensen even helpen door, weet je, een goede woord om te zeggen. Helpen om te vragen de oude mensen, kan ik je helpen? Let op oude mensen, especially oude mensen dat wonen alleen. Je buurman of je buurvrouw is 65 jaar en ouder. Af en toe ga even langs om te zien als ze is goed. Bel ze op, oké? Je hoeft niet langs te gaan. Bel ze op. Dit is een tijd waar waar je gaat even werken samen met elkaar om de samenleving even in een goede ritme te krijgen. Oké? En de ditte groep en de datte groep en de datte groep, het is nou een eenheid. Als je bent een Nederlandse, je bent een Nederlandse. Als je bent een buitenlander, je woont in Nederland, je gaat onder de rek van de Nederlandse paraplu. Oké? This is it. En hier is de tijd dat we moeten leren. Maakt niet uit wat voor afkomst, omdat ik vind het onzin. Ik vind het onzin. Dat mensen gaat je even vragen over je afkomst. Ik vind het onzin. Wat maakt daar uit? Je bent een mens. Waar je bent geboren en waar
je bent geleefd en whatever, heeft niks mee te maken met u als een persoon. Als je bent een goed oprechte persoon, heeft niks mee te maken met de rest. En ik denk dat nu is de tijd dat mensen gaan even connect met elkaar. Deze tijd gaat mensen elkaar leren. Cultural, oké? Leren, oké? Je gaat even over mensen door de weken van de verschillende cultuur, oké? En ik ben een van de mensen dat ik heb respect voor de normen en gewoonten van de Nederlandse cultuur. Oké? Omdat ik ben zoiets als mensen van buitenaf, wanneer ze komen en die beginnen om te praten. Ik zeg, look, jij hebt gekozen in Nederlands om te zijn. Nou, voor de rest, je accepteer ik of toeldoe. Oké? Dat is mijn mening. En mensen vinden dat ik ben keihard. Ik ben niet keihard. Het is gewoon de waarheid. Oké? En ik zie dat we moeten elkaar leren meer om te respecten. Especially de situatie met Zwarte Piet en zo. Nou, we zitten zoveel energie aan Zwarte Piet. Nou, we hebben een virus. Nou, hoe gaan we dat nou doen? Dus dames en heren, het is gewoon, deze tijd is de tijd wanneer we gaan deprogram onszelf en even opnieuw dingen gaan bekijken. Je krijgt de tijd voor jezelf om even na te denken en je realiseert wat is echt op de stap van de door, van wekens door dat hallo, daar is verandering, dat komt daar aan. Hoe gaan wij en de samenleven even samen met elkaar gaan werken om deze periode, deze cycle, deze periode, om even achter samen met een goed afzetten, een goed afbreken, een goed afzetten, alles goed te gaan werken, alle proces goed te runnen, is bij respect van elkaar. Ik ga niet zeggen dat het wordt makkelijk. Nee, makkelijk is het niet. Voor Nederlandse, omdat voor ons, we zijn gewend op een andere manier van leven. En dingen zijn anders, oké? En ik moet best wel zeggen, ik moet... 2017 heb ik iets meegemaakt in de Verenigde Staten. En dat was dat organen. En iedereen zit te vechten om gas te krijgen voor zijn auto. Omdat in Florida, de bos, je kan het vergeten. Daar is best wel bos. Het hangt vanaf waar in Florida. Waar ik ben gezeten is alleen auto. Bos is daar, maar niet, het is niet zoals het Nederlands met openbaar vervoer. En een episode gebeurt waar ik sta uren in de lijn en ik ben eindelijk bij de gastank. En vreselijk, this persoon komt en plop in front of mijn auto. En oh my god, de mensen achter mij, die kwam uit en het was een grote, ik heb dus nog gezien, een grote conflict van wekens doordat iedereen zat in de rij. De rij was de hele weg, want we hebben military, is een heel grote weg, al door, is een weg dat run de hele weg door Florida, military. En iedereen was zat daar om te wachten. En deze man. En weet je. En iedereen gewoon woesh direct. En nee, en de vrouw zit hier heel lang om te wachten. En ik denk, daar is nog steeds goede mensen. Maar daar is ook een aanvoel van slechte mensen. En ik zat daar om. En die, weet je, ik denk, weet je, sport niet. Dat zeg ik ook. Ik zeg, je sport niet. En ik kijk daarna. En
die mensen willen me uithalen. Ik zeg, weet je wat, laat hem daar gaan. Omdat deze mensen wil nooit leren om even samen met anderen. Die pakt gewoon altijd voor zichzelf. En de man draait om en kijkt me aan en zegt, zo, je bent een goed mens. Ik denk, weet je wat? Ja, ik zeg sukkel. En ik laat het los. Dit moet nooit hier gebeuren van wekens doordat. Ik ga het jullie adviseren. Zorgen dat er is altijd benzine in je auto. Dus je hoeft geen hassel en in geen lijn om te gaan staan. Zorgen dat je hebt minstens genoeg dat je hebt geld in je hand. Dat als iets gebeurt. Maar er is geen fear. Is gewoon dat ja, iedereen loopt met 20 euro in zijn portemonnee. Zorgen dat dit is goed. Dan hebben jullie geen... laat even de fear en de dingen wat mensen af om te zeggen. Het is gewoon dat de premier probeert de bevolking om gezond te blijven. En het is gewoon dat mensen moeten gewoon uitzieken. Totdat de vaccin is gecreëerd, dan komt het goed met iedereen. Maar voor de rest, dames en heren, ja, ga ik zeggen dat oma en opa misschien niet overlijden. Ja, misschien oma en opa overleeft het. We weten het niet. Oké, maar het is gewoon de verstand dat we gaan even accepteren. Ja, whatever komt onze pad op. Maar geen moeilijkheid kan doen en geen boos kan worden en geen conflict gaan creëren met anderen. Omdat ja, geen van ons deze virus kan creëren. We moeten gewoon realiseren dat het kan gebeuren. En dit is het probleem. Het is niet alleen in Nederland, het is worldwide. Dus however de issue en de situatie is. Geloof me, ik heb door de ram van 9-11 in Amerika meegemaakt. Dat ik heb 7 dagen zonder niks van mijn ouders gehoord. Niks van mijn familie in de Verenigde Staten gehoord. Dus geloof me, door positief nadenken ben ik daardoor gegaan. Veel tranen, maar positief nadenken. Als je realiseert en je hebt een verstand van wat is aan de hand en je bent verstandelijk, dan kan je deze situatie overwegen. En je komt daar best wel goed uit. Maar dames en heren, ja, daar is meer van dit soort dingen dat gaat gebeuren. En ja, we gaan daar niks anders doen. En als, weet je, en dit is het, ik vind onze premier, de manier dat hij geeft dat gesprek, echt mooi. Met kalmte. Zoek het op, ga eens even voor jezelf luisteren. En hoe de overheid probeert om alles te rekenen, dames en heren, moet je dankbaar zijn, oké? Dus laat los van de bangheid en stop create de issue en dat is niet daar. Oké, we moeten even door met elkaar door deze ding. Nog een ding dat ik moet zeggen. Sommige mensen, je weet dat daar zijn mensen dat is niet goed. Ziek is in orde. Gaat ze even opzoeken of bel ze vaker. Laat mensen niet alleen in deze tijd. Neem contact op als er was issue tussen jij en je ouders. Bel even op, oké? Als je wil niet sorry zeggen of whatever. Zorg dat ze weet dat je denkt aan ze. Weet je, ik kan niet voorstellen dat een ouder kan iets zo slecht tegen iemand doen dat je spreekt niet tegen ze. Maar whatever the issue is, het is een tijd om deze issue op te lossen. Voor de rest, ik ga het even zeggen tegen jullie. Geniet van de tijd dat je heeft. Neem even rust. Het is een tijd dat je gaat jezelf deprogrammen om dat je gaat even open up en leer dingen van jezelf dat je was niet van de hoogte. Het is een goed tijd om te vragen voor een birthday chart lezen. Het is een goed tijd om te vragen en dat
weet je, als je bent alleen, zorgen dat je kan iemand bellen, oké, om even contact om te houden. Um, de beste dingen voor deze virus is magnesium en vitamin C, magnesium. Maar het is meer van probeer je immuunsysteem om op te bouwen. Oké? Dus groene drink. Probeer meer groente en fruit. De groente en fruit drink is ook goed. Soms is beter voor jezelf te maken, omdat het heeft te veel sodium, oké, te veel zout. Dat is ook niet goed, maar maak ik zelf groente, appel en wortel en weet je, whatever. Groente, appel en wortel hebben heel veel natural suiker, dus dat is goed. Maar probeer gewoon je immuunsysteem te verbouwen. Voor de rest laat het komt goed en niet echt gaan luisteren naar de mensen. Maar ja, je moet het geld uit de bank gaan nemen. Het is onzin. Niet doen mensen. Gewoon, het komt goed. Oké? Niet van de onzin luisteren. Het komt goed. We moeten gewoon deprogrammeren onszelf. We moeten van de basis. We moeten terug naar de basis. En dat gaan we leren. Namaste.